Een rijtje hoor. Laat het los. Laat het los. Laat het gaan. Moet zo nodig naar de wc. Maar er is geen wc van wie. Dus het zit er niet zo mee. Je moet goed weten straks, als je straks gaat spuiten, dat zijn allemaal dikke lijnen. Dus als jij straks hier allemaal kriegellijntjes gaat maken, dan kan je nooit goed krijgen met spuiten. Nooit. Dus je moet heel groot. Ga je zo, streepje voor streepje. En als hier bijvoorbeeld nog een beetje wit is, ga er niet gelijk overheen, want dan komt er veel te mooi kleurig, wat mooi. Hallo, wie zijn jullie? Ik weet ook dat het leuk is. Een beetje gek zijn jullie, hè? Oh. En vonden jullie het leuk? Ja! Ze zijn echt heel mooi geworden. Even zo.